nog lang. Je moet schijten. Ja. Kunnen die verdomme lampen niet uit? Ik zat te denken, hè. Als ik nou eens een extra lever neem, dan kan ik twee keer zoveel drinken. Want er zitten toch grenzen aan wat je op een avond op kunt anders. Nee, jongen. Die grenzen die zitten in je hoofd. Een lever moet je van jongs af aan trainen. Geloof mij nou, dan kan je alles aan. Jij bent echt de weg kwijt, ik zweer. Hey, jongens! Wat had ik nou gezegd? Niet ons storen als we aan het werk zijn. Ja, maar het is echt heel belangrijk. Professor 0% is gesignaleerd hier in Utrecht. Dus... Ja, dus? Nou, hij heeft dus een beloning van 1000 kratten op zijn hoofd. Ja, Heineken. Kom maar terug als je echt nieuws hebt. Zo jammer dat ze dat uilenzeik tegenwoordig bier noemen. Ja, zij zag zeg vliegen. Ons bier is op. En zo kunnen we onze heroïsche taken natuurlijk niet voortzetten. Nee. Als we nou naar de plaatselijke brouwerij gaan, en die gewoon helemaal leeg zijn. Oh, het is die eikel. Met Barfboy. Met Mark. Sterf. Luister kerel, we hebben een probleem. Dokter 0% is gesignaleerd in Utrecht. Dan moet jij eens goed luisteren, kereltje. Wij gaan op dit moment bier halen. En waar denk je nou zelf dat onze prioriteiten liggen? Je krijgt craft lunch. Deal? Ja, kunnen we weer? Dit klinkt als een klus voor ons. Op naar de... Ik ben Mick. Zo, dan niet erop, man. Waar was ik? Oh ja. Op naar de biermobiel! Pitstop. Ja, ik ben wel toe aan een goudgele rakker. Joehoe! Ben ik weer? Fuck. Dan heb je haar weer. Ik was jullie kwijt. Maar gaan jullie mij Utrecht redden? Ik heb een beetje genoeg van dit avontuur. Denk jij wat ik denk? Zo. Het is tijd om te doen waar we goed in zijn. Op naar de kloten en daar voorbij! Ik bijna op niet. Waarom zijn ze gestopt bij halve liters? Waarom zijn ze eigenlijk niet verder gegaan met een dubbele halve liter?